In het kermisweekend de derby van Bezel, Ruiver tegen Bieslo. En ook de dames starten de competitie. SVC 2000, Toes tegen SNA Oud-Moffert. Het is september, dus trappen vooruit met een nieuw seizoen amateurvoetbal. We hebben straks damesvoetbal verrucht, de twee hoogste spelende ploegen uit onze regio. En we beginnen met een echte derby, de derby van de gemeente Bezel. Al meteen op de eerste speeldag sting er op het programma. Dan kunnen we het alleen maar hebben over Ruiver tegen Bieslo. We komen er bij de derby in de tweede helft. En dan hebben we al 2 golen gemist. Bieslo komt verrassend op een 0-2 voorsprong in Ruiver. Dat is een tegenvaller voor de toesploeg in de oranje shirts, die misschien wel de kermis in de benen hebben. Want de derby werd in het Ruiverse kermisweekend gespeeld. Vlak voor rust scoorde deze Danny Selle de 0-2, nadat eerder deze speler Nout Schoolmeesters al de 0-1 had gescoord. 2 keer al moest dus keeper Roy Hendricks van de Ruiver de bal uit het net halen. En het Ruiver dus gaat goed te maken bij aanval van de tweede helft. Keeper van Bezel is te Moest. Die heeft de bal uitgetrapt. Ruiver pakt de bal gelijk over en dan is even een overtreding op Pim Rijnen. En de vrije trap voor Ruiver. Bieslo zit de moer neer. En voor de vrije trap meldt zich dan de nummer 5, Stan Smits. Hij krult de bal over de muur, maar de bal gaat ook over de goal. Dan is dat geval voor Bieslo alvast weer geweken. Er is een overtreding en een gele kaart. Het is een echte derby en de spelers spelen op het scherpst van de snede. Ook al in de eerste helft zo over een aantal gele kaarten. Dat is nu eenmaal zo met dit soort wedstrijden. Beide ploegen gaan er vol in. Dat levert dus een aantal overtredingen op. Dit is Younes Sariou. Die mag wie doorlopen. Sariou, het steekbelk is goed. Daar komt de keeper en dan is door de redding van Te Moest. Invaller bij Ruiver, Joran Huis kwam er net niet aan. Maar die vrije actie van Sariou. De opening voor de Ruiver naar de zijkant toe. Bal doet bij Bram Smeets. Hij heeft de bal dan voorgezet. Aanvuurder Doné van der Weijden kreeg de voet niet goed tegen de bal. Ruiver met de overname. Nu is er misschien even ruimte. En is dit een overtreding, dan is het een overtreding van Nout Schoolmeesters. En daar is zijn tweede gele kaart. Rood voor Bieslo. En de aanvuurder van Bieslo moet eruit. Tikt zijn tegenstander net aan, want hij zal niet zomaar uit het niks vallen. En dan is het logisch dat Nout Schoolmeesters natuurlijk liever niet naar de kant wil, maar zijn wedstrijd zit er toch echt op. Hij zit voor de tweede keer geel. En dan zit er niks anders op dan voor Bieslo met 10 man de 0-2 voorsprong te gaan verdedigen. En dit biedt natuurlijk nog meer kansen aan de Ruiver. Sariou met de lange bal. Oh, dit lijkt me ook een overtreding. Jawel. Gele kaart, dit keer voor Ruud Segers. En zo zijn we dus felle duels in deze wedstrijd. Maar nog altijd de 0-2 stand voor Bieslo. Bram Smeets. De voorzet en de moet erin. Oh, de bal gaat over. En dan ook gevlakt voor boetespel. Maar Ruud Segers zou deze bal iedere andere dag er misschien ingeschoten hebben. Nu gaat het er over en ja, de goal hij toch niet geteld in dit geval. Mooie actie dit. Wouter Krins, de invaller aan de kant van Bieslo, draait weg bij die man. En probeert dan door te lopen, maar loopt zich dan uiteindelijk vast. Wel een vrije actie van de invaller aan de kant van Bieslo. Ruiver weer. En nu is de ruimte natuurlijk, want ze staan met een man meer op het veld. Dan moeten ze er toch een keer van gaan profiteren. Bal over de zijkant. De voorzet van Ruud Segers en daar is de goal. Dus Rens Megens heeft gescoord bij de tweede paal. De verdediger heel wijd met naar voren gekomen. En hij zorgt voor de aansluitingstreffer. 1 tegen 2 en hij brengt de spanning dus terug in de wedstrijd. Keeper van Bieslo kansloos natuurlijk. Goed binnengeschoten door Megens. Voorzet op maat. En dan staat het 1-2. Bieslo moet op zijn tellen pakken. Maar dit is wel een hele vrije actie van Thijs Driessen. Driessen zoeken, ja, haal maar eens uit. Bal niet goed geraakt. Dan is er in 2 instanties een prooi voor Roy Hendricks. En die heeft Huis natuurlijk, die wil opschieten. Ruiver heeft niet meer veel tijd. Willen ze hier op zijn minst nog een puntje uit het vuur slijpen, dan moeten ze nu gaan aanzetten. Kijk eens ook wie Bieslo zich terug lukt zakken in deze fase. Ze moet de bal. Met 1 man
achter de bal gaan staan en dan hopen dat nog een keer de counter goed vult misschien. Ja, niet elke actie lukt. En de balbezit is voor Ruiver. Younes Sariou. Zoeken naar de opening. En opnieuw verdedigd. Ruiver is heel gevaarlijk en probeert de aanval te zoeken. Kan Bislo er dan nog goed komen? Heel snel gaat het allemaal niet. Maar dat hoeft nu ook niet meer in deze fase van de wedstrijd. Combineren aan de kant van Bezel. En een keer de lange bal zoeken. En daar staat Nemes om de bal binnen te schieten. De overname van Ruiver. Nou, maar weer een keer de lange bal. Komt er weer aan. Bal naar voren. Johan Huis gaat Jos Lenzen voorbij. Huis, kinderen man het kappen uit. De keeper alleen nog en naast de goal. Het is 2-2. Johan Huis, de invaller. Ja, dat is natuurlijk lekker invallen. In de allereerste wedstrijd van het seizoen in de belangrijke derby met zoveel publiek. Dan de gelijkmaker scoren. Zien we direct de tegenstander. Jos Lenzen zit bij hem in de nek. Een hele fraaie individuele actie. Johan Huis, de 2-2. En zo is het toch nog een hele leuke wedstrijd geboren op Ruiver in die tweede helft. De wedstrijd dreigde een beetje in te zakken. Bislo liet zich heel ver terugzakken. Maar dat is natuurlijk nog niet gedaan. Bislo nog een keer met de kans. Puntertje komt. Veel te zagen bij de keeper Roet. Hij heeft er natuurlijk geen problemen met. Nog een keer Doné van der Weijden. De keeper let de bal eens. Ruud Segers heel dun erbij. Met Tim Maus, de keeper van Bislo. Herstelt zijn eigen foutje goed. En voorkomt dat ze hier nog tegen een nederlaag aan zouden lopen. Dat was ook onverdiend geweest. Nou, gaan we eens door. Younes Sariou. Komt er toch nog te over de Ruiver. Sariou, uithalen. En een lekkere redding van keeper Tim Moest. En zo is het Ruiver dat voor de gevaarlijkste kansen zorgde in die tweede helft. Dat kan ook niet als midden een man meer op het veld. 2-2 zou het echter bij blijven voor het laatste fluitsignaal. En Bislo en Ruiver delen de punten in de eerste wedstrijd van het nieuwe seizoen. Invallen in zo'n wedstrijd en dan de gelijkmaker scoren. Dat moet goed vullen, of niet? Ja, heerlijk. Perfect. Beter gevoel kan ze niet, niet hebben. Dat is echt lekker, ja. Begint zo'n wedstrijd op de bank, ja, dat verwacht je dit dan niet hè, in eerste instantie. Nee, precies. Maar ja, daar hoopt ze wel op natuurlijk. Daar hoopt natuurlijk dat ze inval naar de winnende maakt of de gelijkmaker. Dus ja, het is wel lekker dat je nog een puntje hier kan haaien door die goal. Ronde veld tegen, 2-0 voor bij rust en dan toch nog weggeven. Ja, ik denk dat we voor rust het heel even moeilijk hadden. En daarna de wedstrijd goed onder controle hadden, maak je 2-0. Dus dat is in de rust voor. Ik denk ze goed in de tweede helft de volle bak op. En dan komt de rode kaart en dan kantje de wedstrijd totaal. Denk je dat dat ook de oorzaak was van het puntverlies vandaag? De rode kaart. Nou goed, kijk, we doen het altijd met z'n allen. Dat is natuurlijk wel zeker al een keerpunt in de wedstrijd. Die dingen gebeuren en het was ook wel een nuttige overtreding. Ik had ze de tweede geel vergeven, maar dan druk Ruiver natuurlijk bloed. En daar maken ze dankbaar gebruik van. Ja, maar ja, wat we weer mijn man doorgeschoven. Dus ja, ik ken ze veel druk, zetten lange ballen. Daarom, dat is wel fijn, ja. Dan valt er een keer heel mooi voor de fut, maar het was een mooie solo ging eraan vooraf. Ja, zeker wel. Het was een lekker geluk. Ik ben er erg blij mee dat ik heb kunnen maken. Ja, zo mocht het seizoen net al jou beginnen, of niet? Ja, dat is een perfectie net. Echt lekker droomdebuut. Ik denk dat we trots kunnen zien wie we het op hebben gepakt vandaag. Zeker na de een beetje matige voorbereiding. Ik denk dat we eens goed teruggeknokt hebben vandaag. Normaal gesproken tekent ze veel een puntje in Ruiver. En al met al had het er 3 kunnen zien. Een puntje ben je ook blij mee. Over de Maasgouw, waar RKS Feyenoord neer speelde, Toes tegen FC Maasgouw. En ze kwamen op voorsprong dankzij een doelpunt van Roel Verhaak. Uit de 3 scoorde hij de 1-0. Bij de ploegen komen in de vierde klasse D, waar ook Azeroy, EMS Vesta, RFC en Boekoelen spelen. Dan gebeurt er dit. De keeper van Maasgouw sleidde een speler van neer tegen de vlakte en kreeg prompt een rode kaart. Een opvallend moment, want hij wilde zelf natuurlijk lastig gevallen in zijn eigen doelgebied. Maar in plaats van gewoon te wachten op het fluitsignaal, moet hij nu vertrekken met een rode kaart. RKSVN dus met een man meer op het veld tegen Maasgouw. En dat terwijl ze dus al met 1-0 voorstingen, dan mogen het niet meer misgaan. Een gele kaart nog voor de speler van Maasgouw die een overtreding maakte en de vrije trap
Daarvoor meldt zich Ramon Berbe en daar schiet de bal langs de inmiddels ingevallen reservekeeper van Maasgouw. Hij brengt de score op 2-0. Is het dan nou gedaan? Nee, het is nog niet gedaan, want uit de corner komt de bal bij de tweede paal bij Bart Willems. En dat bepaalt de eindstand vervolgens op 3-0. RKSVN pakt de eerste 3 punten van het jaar. Dan gaan we naar Maasneel, want daar voetballen de vrouwen van SVC 2000. Die spelen dit seizoen in de tweede klasse, net overigens als SNA uit Montfort. 2 ploegen uit onze regio en laat die net tegen eind moeten spelen op de allereerste competitiespeeldag. Op naar het veld is van SVC 2000 en die dames van de ploeg uit Neel, die kregen nieuwe tenues. Peter Brouwers is al 18 jaar onze trouwe sponsor. Daar zijn we heel trots op. De teams, de dames vinden het ook geweldig. We stonden altijd netjes op, we maken overal reclame voor dich. We hebben een kleinigheidje voor dich en voor Ellie. Voor dich hadden we gedacht, foto's hebben ze al, dus we laten even een nieuwe logo hebben voor dich dat is wel chic. Op een shirtje laten zitten. We hebben een teambespreking gehad en we hebben van de sponsor officieel tenues gekregen. En ja, daar zijn we heel blij mee. Het ziet er helemaal nieuw uit. Het is ook een beetje een nieuw patroon, zeg ik wel. Ja, de club heeft nu ja, een ander soort shirt. Meer het gele erin en ja, we mogen er vandaag alweer in gaan voetballen. We zijn 2 jaar geleden gepromoveerd van de derde naar de tweede klasse. En vorig jaar zijn we, ja, volgens mij 6 geëindigd of 7, ik weet het niet meer precies. Maar we hebben gehandhaafd in ieder geval en dit seizoen is zeker de doelstelling om bij de plaats 4-5 te eindigen ongeveer. We hebben vandaag de derby tegen SNA. En die komen vandaag ook gelijk bij ons op bezoek, de eerste competitiewedstrijd. En daarom zijn we natuurlijk extra gedreven in de nieuwe tenues om ongeveer te gaan vandaag. Een gedreven ploeg, SVC 2000. Met die keepster natuurlijk Julia Schreurs. TV11-kiekers hebben hem leren kennen bij Bieslo op jonge leeftijd. Maar het is natuurlijk al een aantal jaren te vinden in Maasneel bij SVC 2000. Dat in de nieuwe tenue speelt dus tegen de oranje ploeg uit Montfort. En vanaf de eerste minuut oogt de aanvalsuk. Zo'n een afstandsshot van Carly Koele. Nu de voorzet dan. En dan moet een keer geschoten weer op goal. En oh, Amy Huibrechts raakt de bal niet helemaal goed. De vorige weken voor de ploeg uit Montfort. En dit zijn de 2 speelsters waar ze het dan van moeten hebben. Amy Huibrechts met nummer 13 en de nummer 10 Samantha Pol. Dit is Carly Koele, dat de bal maar een keer naar voren trapt. En de verdedigster Sophie Vleugels van SNA zit met. En dan komt de bal toe bij Amy Huibrechts en dat moet hem gaan voorzetten. De bal komt dan ook voor bij de tweede paal. Is dat de goal? Jawel! De goal hing al een tijdje in de log. Maar het was wachten tot de bal een keer goed viel. En nu veel er goed voor Francine van Meegen. De nummer 12 van SVC 2000 scoort de 1-0. Het leutkeeper Desiree Koenen van SNA kansloos. Het is weer een vrije actie van Amy Huibrechts op de linker. Daar zorgt het voor gevaar. Uiteindelijk in Montfort er alleen maar een corner van maken. Carly Koenen met de corner. Oh, bij de eerste paal bijna een keer erin. Desiree Koenen, goed gekiept. Laat hier even zien waarom het de keepster is van SNA. Het verkumpt een grotere achterstand bij rust, want 1-0 zou de ruststand zijn. En SVC 2000 gaat in de tweede helft eigenlijk gewoon verder met waar ze gebleven waren. Alleen nu scoren ze. Al meteen in de eerste minuut. De bal leek niet eens zo gevaarlijk, maar hij valt toch goed voor de voet van Amy Huibrechts. Lindsay Kousenmaker raakt de bal net niet aan, maar dan bij de tweede paal staat door Amy Huibrechts met de 2-0 voor SVC 2000. En dan wordt het moeilijk voor Montfort natuurlijk om de achterstand nog recht te buigen tegen deze gedreven ploeg. De overtreding is van Sabrina Verhezen. Anouk Richter werden neergehaald. Achter de bal Monique Schoenmakers. Richt de bal toe bij Frans Schouten en daar gaat er erin. Nee, de redding van keeper Julia Schreurs. Bewijs waarde hier ook weer even in deze wedstrijd. Gooide zich voor de inzet. En Frans Schouten van SNA schrok zelf van de kans volgens mij.
Dan is ook de aanval bekeken. Moffert dus even terug in de wedstrijd. Maar geen doelpunt. En dan komt meteen weer de tegenstoot van SVC 2000. Dat is heel veel ruimte. Dat is de goal. Jawel. Samantha Pol. Helemaal vrijgelaten in die verdediging van SNA. Mooie loopactie op de lange bal. En dan heeft het hoop voor Roetkezen. Maakt nog een schietbeweging. En dan is keeper Desiree Koenen de verkeerde kant op gestuurd. En dan staat het dus 3-0 voor SVC 2000. Dan is de wedstrijd eigenlijk gespeeld. Dan is alleen nog de vraag wat wordt de eindstand. Gaat SVC het nog erger maken van Moffert? Combinatie boetespel, maar niet gegeven. Dat is toch de kans. Daar is de kans en de redding. Dat was invalster Jannik Kessels, Dunby een doelpunt. En goed keepwerk van Desiree Koenen voorkomt het. Het is SVC weer wat de klok slijt in deze fase van de wedstrijd. Carly Koenen kan een keer uithalen. Mooi shot en op de lat. Probeert het wel, Dukker van afstand. Het is 24-jarige speelster van SVC. Dit keer treft het de bovenligger. Weer SVC in de aanval. Ruimte is er hier bij Francine van Meegen. En de goal. Holden Ins Oud en de bal werden volgens mij nog van richting veranderd. Dat is net genoeg om de keeper van Moffert op het verkeerde been te zetten. Jawel, deze Koenen was al op weg naar de lange hoek. Dan wordt de bal door een verdedigster aangeraakt. Een beetje geluk moest ze hebben natuurlijk en dat hebben ze meestal als ze al met 3-0 voor Stijs. En zo werden het dus 4-0. Dit is een mooie actie van invalster Lindsay Kousenmaker. Oh, ziet de bal net neven. Het blijft opvallend dat SVC dit soort spelers gewoon op de bank heeft zitten. Trainers Adjereskus en Ruud de Bond hebben dus geen opties dit seizoen. Dat is inleveren, want daar staat Monique Schoenmakers en dat geeft de bal diep. Hij heeft Melissa de Roeper weggestuurd, maar dat wordt goed verdedigd door Carly Koenen. En dat heeft dan een sliding gemaakt en de keeper Julia Schreurs van SVC heeft de bal dan in de hand gepakt. En een terugspeelbal oordeelt de scheidsrechter, maar dat is het natuurlijk niet, want het was een sliding van Carly Koenen. Toch de vrije trap voor Moffert en een gevaarlijke situatie. En van der Leen gehaald. In tweede instantie overgeschoten. Het is Sabrina Verhezen die op de gooie plek sting. Het voorkomt een treffer van Moffert. Aan de andere kant, de kopbal is van René Oudekerke. Mooie kopbal en een goede redding van Desiree Koenen. Veel kansen dus in deze wedstrijd. Een hele leuke wedstrijd zien we. En al 4 goalen hebben we gezien. Maar Moffert zal er ook nog wel een willen maken natuurlijk. Kijken of dat lukt, want in de aanval staat Lidie Schoenmakers. En dat gaat wel dichtgelopen door Amber Hekker van SVC 2000. En zo zorgt SVC Nederlijn voor veel doelpunten, maar hij is het achterin goed dicht. Dit is wel een echte fout, zeg. Daar kan Moffert weer. Anouk Richter is helemaal alleen, kan het zelf. En dan wordt ook deze aanval weer in het zicht van de haven gestuit. Nu goed verdedigend werk, dit keer van Sabrina Verhezen. En dan nu over het laatste fluitsignaal. Het zit erop. De score blief uiteindelijk 4-0. Een domper voor SNA om zo het seizoen te beginnen. Maar SVC was een muitje te groot. En ze pakken verdiend de 3 punten in de derby. Ja, super ging het. We hebben een goede eerste zege. En vooral ja, nou, in de start van de tweede helft toch ook even gas, hè? Ja, we moeten toch een punten scoren en een doelsaldo werken. Maar het ging vandaag lekker voor de eerste wedstrijd. Ja. En dan tegen SNA, dan verwacht ze eigenlijk een moeilijkere wedstrijd. Heb ik dat goed gezien? Heel vaak moeilijk tegen gehad. Maar ik moet zeggen, we zijn goed op elkaar ingespeeld, werd ook wel zoogs. En ja, het was een leuke pot om te zien, denk ik. Zelf een paar keer gevaarlijk op goal geschoten, hoor. Ja, helaas niet binnen de polen, maar ging goed, ja. Een keer op de lat volgens mij. Oh, nog een keer op de lat, ja. Ja. En een keer gaat het leger mikken nog. Precies. Dat is goed. Dit was TV11 Sport. Bedankt voor het kijken weer en Geert. Tot volgende week.